Bij het uitdelen van 4000 flyers op het Jereveen hoopt een groepje supporters zo volle mogelijk mensen naar het stadion te krijgen. Alsjeblieft. Ja, bedankt. En we hopen nou dat er, tenminste denk ik persoonlijk vanuit zo mooi weer dat er duizenden binnen. Dat het maar met 3000 net ophoudt. Dat zou gewoon helemaal fantastisch zijn. Dan heb ik gewoon wat om te zeggen van ja, als je zo volle mensen staan er achter is. Er wordt nou zo van het grootste deel is, dat staat net achter je, of dat staat achter het huidige bestuur. Maar ja, wij willen eigenlijk bewijzen dat het geen deel hier is. Supportersvereniging Nieuw-Noord en VFN verontresten sponsoren, medewerkers en vrijwilligers toch de oproep om morgen naar Funplaza te komen in het Abel Enstra stadion. Het externe onderzoek dat door de club aangekondigd is, hoeft van haar net meer. Ze zullen morgen de standpunten nog reserveren litten. Wat ook belangrijk is dat er een hele grote groep mensen is die zich extreem veel zorgen maakt. En we willen eigenlijk ook een podium bieden om die mensen een gezicht te geven. Zodat mensen ook eens kunnen zien wie zich daar allemaal nu ongerust over maken. We hebben de bijeenkomst niet georganiseerd om acties te gaan voeren. Maar het is natuurlijk wel zo dat afhankelijk van welke groep of men vertegenwoordigt, er ook een verschil zal kunnen zijn in de acties die men op termijn misschien wil gaan ondernemen. Ik kan me voorstellen dat supportersgroepen dat wat anders doen dan de mensen die sponsoren vertegenwoordigen. Ik vind het een goede actie, want er moet wel wat gebeuren. Gaat u er ook heen? Ik ga wel naar Heerenveen toe, ja. Ja, wat verwacht u van morgen? Veel publiek hoop ik. Dat het bestuur luisteren wil.